267.000 kilometer. Dat is voor een klokje rond natuurlijk eigenlijk veel te weinig. Maar ja, in 10 jaar, dus dat is ook niet echt indrukwekkend. Maar hey, de Maars, ik zit in de Maars vandaag. We zitten in een Honda en dat is überhaupt een unicum op de Nederlandse wegen. En een Honda diesel misschien nog wel meer. Nou is het 20 graden buiten of 19, dus dan, ja, het is niet echt koud voor een dieseltje. En geloof het of niet, hij startte, ja, geweldig. Er was geen drama, geen spektakel, gewoon tik, starten, lopen, nothing on the hand, zeg maar. We zijn nu een klein stukje onderweg en ik ben nog een beetje, ja, de bediening van het een en ander aan het uitvogelen. Ik bedoel, hij heeft een stuur en een koppeling en een versnellingsspook, dus ik kom wel waar ik zijn moet. Maar de boordcomputer gaf eigenlijk direct na de start al een foutmelding en inmiddels ben ik erachter dat die van het start-stopsysteem is. Dat werkt in ieder geval niet. Hij trekt opvallend naar rechts. Ik heb twee benen tegelijk nodig om het koppelingspedaal in te trappen en er zitten slechte ruitenwisselbladen op, zowel voor als achter. Met die achterste kwam de eigenaar net al naar me toe. Dat is een echt Honda probleem schijnbaar, want hij dacht, ik ga nog even die ruitenwissers vervangen. Ja, is grappig dat hij met die achterste naar me toe kwam, want voor is hartstikke slecht en achter is hij gescheurd. Maar kennelijk heeft hij gisteren geprobeerd om de achterste nog ergens te kopen. Maar dit is een Honda en daar was schijnbaar niet op korte termijn aan te komen. Jee, Honda. De kilometerstand is niet eens zo bijzonder, want 250.000 kilometers voor een diesel, dat is helemaal niet veel. Toch heeft deze Honda CR-V een zwaar leven gehad. Want bijna 40% van de kilometers die hij heeft gemaakt, heeft hij een zware aanhanger getrokken van 1300 kilo. Dus het is logisch dat eigenaar Geert-Jan wil weten hoe het is gesteld met zijn Japanse SUV. Geert-Jan, welkom. Ja, dankjewel voor de uitnodiging. Mooie Honda heb je meegenomen. En een 1.6 diesel met 120 pk, ja. Die zie je niet op elke hoek van elke straat. Nee, sterker nog, toen ik hem zocht, was je in Nederland gewoon nauwelijks te vinden. Dus ik heb hem zelf uit Duitsland geïmporteerd, want ja, ze zijn er gewoon niet. Nee. En 120 pk en hij trekt heel veel aanhangers. Ja. Kan hij dat aan? Dat is eigenlijk wonder boven wonder hoe goed hij dat doet. Het ding trekt goed. Hij heeft 6 versnellingen, maar daardoor waarschijnlijk de eerste 4 versnellingen gewoon redelijk kort zijn. En ik trek er echt alles mee, ook 1500, 1600 kilo ooit aanhangers van 5, 6 meter lang die een huifopbouw hebben, 220 breed, 2 meter hoog. Ja. Het gaat gewoon allemaal mee. En jij vond het leuk om iets speciaals te doen voor deze klokje rond, namelijk de koude start die we nooit doen. Ja, ik ben ondernemer, ik importeer autotransportoplossingen. Dus ik kon de auto op een andere auto hier brengen en ja, daarmee dacht ik van oké, dat is misschien voor jullie wel een ander start van de... Hartstikke leuk, dan hoor je wat, hoe gezond de motor, ja, klinkt als hij koud start. Ja, het is alleen niet zo koud vandaag. Nee, de mussen vallen dood van het dak. Ja. Nee, oké. Wat verwacht je, want jij zit een beetje op een kruispunt, want... auto is, gaat naar de 3 ton toe, ja. Is van 2014, ja. Dus is 10 jaar oud, ja, inmiddels. Ja. En hoe ga je er verder mee? Is eigenlijk voor mij inderdaad een vraagpunt. Het elektrische gebeuren is voor mij nog niet echt interessant. Vanwege dat je veel moet kunnen trekken? Ja, dan ben je veel aan het laden, veel aan het stoppen. Ja. Dus dat schiet niet op. Overheid is niet echt duidelijk. Wat gaan de kosten doen de komende jaren? Ja. Het elektrisch rijden valt voor mij af. Dus dan moet je eigenlijk nou aan plug-in hybride. Want diesels zijn er nog wel, maar toch nauwelijks meer verkocht. Het wordt alleen nog maar lastiger. Ik mag straks de binnenstad van Eindhoven niet meer in met een diesel. Ook al is het de nieuwste. Ja. Dus ik zit erg aan twijfelen. En rijd ik nog door wat wellicht goed kan? Of ga ik toch kijken voor
een Toyota RAV4, een Honda plug-in of de Mazda CX-60, dat soort auto's. Ja. En ik ben toch wel liefhebber eigenlijk van Japanse auto's. Ja. Ja. Nou, we gaan kijken wat we tegenkomen. Dankjewel. Dankjewel. De Honda heeft een vies druppeltje olie op mijn werkplaatsvloer achtergelaten. En ik had graag nader onderzocht waar dat vandaan komt. Maar helaas krijgen we de bodemplaat niet goed gedemonteerd. En begrijp me niet verkeerd, die plaat die kan er echt wel onderuit. Maar het middelste deel, het zogenaamde service luik, wat erin gemaakt is om de auto een beurt te kunnen geven, daarvan zijn de bouten zo vast gaan zitten of strak aangedraaid. Hoe dat gekomen is, weet ik niet. Maar als ik die los probeer te draaien, dan draai ik hem kapot. Dus dat gaan we niet doen. En het buitenste deel, als je dat los wil halen, dan moeten eigenlijk ook de voorwielen ervan af. Dan komen de hele stukken wielkuip mee. Dat is gewoon te veel werk voor nu. Dat gaan we niet doen. Dus we hebben het rokje even aan de kant geschoven, zodat we eronder kunnen kijken. En dan zien we best wel stevige olielekkage. In ieder geval aan de rechterzijde van de motor, onder de katerpan. En ook iets wat een beginnende lekkage zou kunnen zijn van de achterste krukaskering. Die achterste krukaskering die verzorgt de afdichting tussen de krukas en de motor. En aan deze kant van de motor, de linkerzijde, zit de versnellingsbak gemonteerd. Aan die krukas zit daar het zogenaamde vliegwiel en daarop zit weer de koppeling gemonteerd die de verbinding tussen de versnellingsbak kan verbreken of juist tot stand brengen. En die koppeling die is dan weer heel zwaar in de bediening. En de eigenaar geeft aan, ik ken hem eigenlijk niet anders. En dat geloof ik wel, want dit is met der jaren zo geworden zoals het nu is. Maar dat is een gevolg van slijtage en absoluut niet de norm. Als je die koppeling zou gaan vervangen, kun je direct de olielekkage aan die kant van de motor oplossen. Maar er moet dus nog vastgesteld worden wat er olie lekt aan de andere kant. Daarvoor zou je de motor moeten reinigen en eens een flinke proefrit maken. In eerste instantie gewoon een kilometer of 10, 20. En kijken of dan al duidelijk is waar die begint te lekken. Hij lekt dusdanig veel dat je niet tussen de beurten door de klant weg kunt sturen om dan op een later tijdstip te zien waar die lekt. Want dan is alles weer net zo vet als nu en is de herkomst van de olielekkages niet goed te bepalen. Bij het omhoog doen van de auto net kwamen we ook voorbij de grill en de airco-condensor die daarachter zit. En die vangt al 276.000 kilometer steentjes en vliegen en dat soort ellende op. Die airco-condensor die heeft zijn beste tijd ook gehad. Mijn oog viel net op een set best wel nieuwe remblokken. Althans, ze lijken heel nieuw. Het vet waarmee ze gemonteerd zijn in de remzadels is nog schoon. Er zit geen remstof aan. Maar die schijven die zien er eigenlijk helemaal niet goed uit. En als de remmen slijten, dan worden remschijven ook dunner. Nu staat er op deze remschijf een minimale dikte. Als een schijf te dun wordt, dan heeft hij niet genoeg materiaal meer om de warmte te absorberen die vrijkomt bij remmen. En de minimale dikte die hierop staat is 8 mm. Dus ik heb even mijn schijfdiktemeter erbij gepakt. Waarmee ik kan kijken hoeveel vlees er nog op zit. En dan, het is een beetje lastig meten door dat wiel. Maar dan kom ik sowieso al niet meer aan die 8 mm. Maar zit ik op 7,91. Dus ik weet eigenlijk vrij zeker dat toen die blokkenset vervangen werd, die schijven ook al vervangen hadden moeten zijn. Überhaupt, als er zulke dikke groeven in je schijven gesleten zijn, kun je er wel nieuwe blokken op zetten. Zelfs als ze nog niet aan een minimale maat zijn, is het dan vaak slim om ze alsnog te vervangen. Want dit remt niet optimaal, dit gaat bijgeluiden veroorzaken en de levensduur van het nieuwe blok is sowieso korter, omdat er al niet veel meer van die schijf over is. Dus het zouden nog de originele achterschijven zijn, dat had best gekund.
Maar bij de laatste blokvervanging hadden ze wel mee vervangen moeten worden. De laatste opmerking die ik tijdens mijn proefrit opschreef was dat de achterschokdempers slapper aanvoelen dan de voorste. Ik heb expres niet opgeschreven, zijn versleten, defect of nou ja, dat soort kwalificaties. Want ik heb gewoon niet zo vaak met zo'n auto gereden. Ik denk niet dat het hoort zoals het nu is, want hij is zogenaamd in disbalans. Aan de voorkant dempt die bimmers immers beter dan aan de achterkant. En je zou verwachten van een nou ja, gevestigde autofabrikant zoals Honda dat ze zo'n auto niet in disbalans van de band af laten rollen. Daarbij opgeteld dat hij een groot deel van zijn leven zware aanhangers getrokken heeft, zou het helemaal niet gek zijn als die achterdempers gewoon wat verder versleten zijn dan de voorste. De eigenaar wist te vertellen dat de demper alleen als complete veerpoot te koop is bij Honda. Ik durf niet te gokken wat het kost, maar Honda en haar onderdeelprijzen kennende krijgt een paard daar de zogenaamde hik van. Joep, neem ons even mee door de lijst met mankementen. Ja, nou, daadwerkelijke mankementen zijn er niet eens zoveel. Ja, wat ligt ook aan wat je definitie van kapot is. Maar het meeste werkt nog wel. Uh-huh. Maar een hoop dingen denk ik niet meer zoals Honda ze ooit bedoeld had. Echt defect, de pedaalrubbers van de rem en de koppeling, die zijn doorgesleten. In het geval van de rem is dat ook een APK-dingetje. Wisselblad achter is gescheurd, wisselbladen voor werken niet zo goed meer. Dat is allemaal klein leed, zou ik zeggen. Mm-hmm. Hij geeft een foutmelding op het start-stop systeem. Geen idee wat daar de oorzaak van is, maar het werkt in ieder geval niet. De bediening van de koppeling is bijzonder zwaar. Dat zal met der tijd ja, ontstaan zijn. Dus het wordt stapsgewijs slechter. Maar dit is zeker niet de norm. Hij trekt een klein beetje naar rechts. Bereid op de snelweg, maar ook op N-wegen merk je dat. Dat hij een constante neiging heeft om naar rechts te gaan. En de achterschokdempers hebben het even over gehad, die voelen wat slechter dan de voordempers. Ja. De visuele inspectie van de auto zelf heeft geleerd dat de airco-condensor slecht wordt, stevig olie lekt, achter remblokken op behoorlijk versleten schijven zijn gemonteerd en dat de linker achterlamp vol met water staat. Ja. Ja, en dan moet ik daar natuurlijk een conclusie aan verbinden. Ja. Misschien doet hij het nog wel 100.000 kilometer. Ja. Maar voor het goede is er wel wat werk aan de winkel. Ja, en zoals zo'n koppeling, ja, dan moet dat hele subframe eronderuit. Die Honda-onderdelen zijn gruwelijk duur. Dus je praat direct al over een paar duizend euro, zeg maar. Olielekkage, dingetje. Dus geen slechte auto, maar wel een, als je daar nog een tijdje mee vooruit wil, wat in geïnvesteerd moet worden. Ja, oké. Okay. Geert-Jan, ja. We zijn wat wijzer geworden. Een stuk wijzer geworden. Zijn we ook blij geworden? Nee, er is wel duidelijkheid, maar het zal of een flinke investering worden. Ja, het wordt eigenlijk altijd een flinke investering, want de andere oplossing is een andere auto. Ja, ja. Dus daar moet ik eens goed over na gaan denken. Ja. Die rem achter, die had eigenlijk vervangen moeten worden. Ja. Als ik het geweten had, dan hadden we dat gewoon gedaan bij de beurt. Ja. De motorlekkage, ik wist dat het lek was, maar dat het zoveel was niet. Nee, dat valt een beetje tegen, zeg maar. Ja, en dat is blijkbaar ook een serieuze investering. Dus ik ga er wel een prijs voor opvragen. Ja, en de koppeling. Ja, maar die nemen we dan in één keer mee. Dan ligt die toch open. Ja, dus dan en die koppeling, dat is natuurlijk dat is een keer aan de hand. Daarom, dus dan neem ik die mee. En, de rest zijn wat kleine dingen nog, maar dat is niet zo heftig. Nee, kijk, een achterlicht waar vocht in zit, dat heeft hij al... ik denk al 200.000 kilometer en daar wordt hij niet op afgekeurd. Dus dat boeit me dan ook niet zo. En het achterlicht wordt ook niet dof. Dus dat vind ik niet zo erg. Maar olielekkage, dat moet wel opgelost worden. En als die prijs enigszins meevalt, het moet geen 6.000, 7.000 euro zijn, maar als het 2.000, 3.000 euro is, dan kan het toch wel zijn dat ik zeg van doe maar. Ja. En dan kan ik nog 3-4 jaar rijden. Zeker. En de auto verder bevalt eigenlijk gewoon goed. Ja, nou, prima. Laat nog even weten hoe het afloopt. Ja, doe ik.